Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Leeuwarden Gould na het onverwachte opstappen van Henk de Jong bij Cambuur. En hoe nou verder? Ik praat erover met technisch directeur Henry van der Vecht, uw eigen Cambuur-watcher Geert van Tuin en algemeen directeur Art de Graaf. Dit is Bient Sport. Grut is de leegte die er efterlit. Mooi binnen de herinnerings die het blauwen. Hij libbe terug, wortelen in uw holle en in uw hart. Goel net, omdat ik er net mee ben, maar glimpje, omdat ik er wie. Om die voortgaan treur je wij, om was to wierdest, binnen wij dankbaar. Wat op leefde bouwt is, kun je net vergeten. Bijzondere mensen verlitten die net. Ze gaan wel, maar blauwe dags voor altijd. Heel bijzonder, heel gewoon. Gewoon een heel bijzonder persoon. Voor altijd in uw hertje. Ja, mooi filmpje, een beetje dik aangezet natuurlijk. Maar hoe groot is het verlies van Henk de Jong? Ja, groot. Ik bedoel, Henk de Jong is natuurlijk een man van Cambuur. Ja. Dus ja, ik vind het erg jammer dat het op deze manier moest gaan. Zagen jullie het niet aankomen? Want ik heb nooit de indruk eigenlijk gehad, Art, van dat hij misschien weg zou gaan. Zagen jullie het aankomen? Nee, dat was voor ons ook een verrassing. Hè? En het is wat anders als je zegt van ja, had Henk het moeilijk? Ja, natuurlijk had Henk het moeilijk na 5 nederlagen op rij. Hè? We communiceerden heel veel met Henk. En hij had het maandag ook lastig. Maar iedereen, hè? Het was wel een vervelende wedstrijd zondag. En dan verlies je in Groningen. Dus hebben we maandag uitgebreid over gesproken. Maar toch het gevoel dat Henk daar ook wel de kracht weer vond om er weer voor te gaan. Maar toch komt het dan als een donderslag bij Helder Ja, tuurlijk. Hij sms'te Henry dinsdagochtend om 7 uur. Ik wil praten. Was jij wakker? Ja, ik ben om 5:15 al wakker. Dus dat was nog. Maar het was vroeg genoeg. Ja. Ja. En dan is het om 9 uur is het feitelijk met elkaar duidelijk. En ook dat daar geen weg terug meer is. Nou, dan is dat zeker verrassend. En is dat natuurlijk een mokerslag. Ja, maar toch, dat zei Henk zelf, speelde het al wel langer. Laten we even kijken. Het is net de laatste tijd, hè. Het is eigenlijk al 14 maanden. Hè. Het is vorig jaar begon januari, hè, de vertrek van Albert Roesnak. Toen ging het wat moeizamer daarna. Toen best ik 14 maanden om te proberen om dat te verhoren en verhoren. Ja, toen werd ik vannacht wekker. Ik denk, nee, dat krijg ik nou op dit moment net meer voorgekomen. Hè, want je zit er zelf ook al zo lang in. Ja, dan kan je maar één ding doen en dat is voor de club zeggen, nee, dit is het moment om te stoppen. Ja, Geert, hij zei het eigenlijk, het speelt al 14 maanden. Zoet het voortgaan van Roesnak? Ja, nou ja, ik neem aan dat hij daar mooi bedoelt dat het alweer in prestatieve zin minder gaat. En dat hij daar hield iets meer onder te lijden hier. En dat is ik zo, en dat koos ik wat zien. Maar ik vond de laatste weekend wel redelijk significant hoor, hoe hij maar het verlies omgeven, wat dat mij hem dier. Dat was eigenlijk per week duidelijker op zijn gezicht. Altijd zijn lichaamstaal op te maken. Ik heb snijden nog naar hem zitten te praten, naar Grace. Nou ja, dat is een klas natuurlijk, want dat was een waardeloos eerste held. En daar hier die echte smoor doorheen. Ik heb man niet de midden nog met hem praten. En toen dacht ik echt van, nou, dat is gebeurd. Dus ik heb Art niet schrikkelijk gevraagd, wist niet het echt net eerder. Want ik zeg een man staan en ik denk, nou, dit is Henk net. Hier geen praten en helemaal niks. Ik denk, nou, je bent er wel uit, het is clear. Maar hij, net dat hij het zei, maar die indruk hier, hè. Ja. Dus ja, ergens houdt het op, denk ik. Ja. Is de spanningsboog niet meer op te krikken. Henry, jij bent technisch directeur. En als technisch directeur ben je natuurlijk verantwoordelijk voor de kwaliteit die ook op het veld rondloopt. Er wordt ook wel gewezen met de beschuldigende vinger richting jouw kant. Neem je jezelf iets kwalijk? Nou, we zitten nog wat aan de vroege kant. Maar in de zin van, heb je de lijn gevolgd, zeg maar, die altijd gevolgd werd bij Cambuur? Dat denk ik niet. Dan hebben we gewoon doorgezet wat eigenlijk ingezet was. Ja, maar dat de Jong nu opgestapt is, heeft misschien ook te maken met slecht aankoopbeleid. Nou ja, het heeft in ieder geval te maken gehad met weinig punten. En om dat nu gelijk op alle spelers af te wikkelen, dat kan. Maar ik denk dat het niet de weg is om dat gelijk zo te doen. Nee, wat vies het ook, Geert?
Nou ja, duidelijk is wel dat wat er onkocht is minder is dan wat er vroeger onkocht wie. Roesnak wie natuurlijk een topper, Leeuwin wie een topper. Rijnen vond ik echt een topper, maar die gaat dan alweer. Dus er is ook wel heel veel pech geweest. We moeten wel alles goed in het perspectief zetten, denk ik. Maar goed, als we de namen er gewoon even bij pakken. Berisha, Masek, Peersman, wat hebben we dan nog meer? Herings, Kai Herings. Het is allemaal niet zo uitgepakt als we van tevoren hadden gehoopt. En gedacht misschien. Ja, nou dat is duidelijk. We hebben allemaal gehoopt dat het beter tot meer punten zou leiden. Maar je noemt een aantal namen waarbij er in ieder geval 2 bij zitten. Berisha en Masek, die waren niet gehaald voor de basis. Maar puur als talentvolle jongens die vanuit het buitenland komen en achter de basis kunnen groeien. Peersman, als we het toch over namen hebben, die heeft volgens mij een redelijk seizoen. Is toch eigenlijk elke week basisspeler. Dus maar dat zegt natuurlijk niet alles als je basisspeler bent. Maar goed, hij speelt wel elke week. En we hebben er 27 bij gebrek aan rondlopen. beter misschien. Nou goed, we hebben 8 verdedigers rondlopen. Dus er is keuze genoeg. Maar goed, ik denk niet dat we hier de spelers compleet moeten gaan analyseren. Het feit is dat er te weinig punten zijn. Ja, en dan denk je in de winter, dan haal ik Latschman. En dan haal ik een jongen die misschien sturing kan geven aan de defensie. Maar Latschman is ook niet meer de man van 2 jaar geleden zoals we die kennen bij bijvoorbeeld Zwolle en bij FC Twente. Ja, maar we zijn ook wel heel erg snel om te zeggen van het is niet goed genoeg. Die jongen die heeft weinig gespeeld op hoog niveau in Engeland. Hè. Hij heeft wel gespeeld met het belofteteam. En ook hij heeft getraind op een goed niveau, op championship niveau. Maar het spelen van Eredivisie is toch even iets anders. En maar als je dat dan vergelijkt, Henry, met bijvoorbeeld zo'n Andrew Driver, ik noem eens een, van de grote concurrent, de Graafschap. Die speelt daar, de adrenaline spat uit zijn oren, vuur spat uit zijn ogen. Ja, dat mis ik dus bij Latschman. Ja, nou goed, het type speler is totaal anders. Maar het gaat om de bezetenheid. Ja, maar dat zie je niet bij Latschman er vanaf staan. Dat ben ik wel met jou eens, maar dat kan wel zijn dat dat intern is. Niet elke speler heeft lange haren, bezweet en gaat flink tekeer. Ja, maar hij heeft een andere stijl. Noem eens 1 speler die je hebt gehad waar je wel echt tevreden over bent. Nou goed, ik denk dat Jack Byrne het aardig doet. Is ongetwijfeld nog ver van het niveau wat zou moeten als hij naar de Premier League wil teruggaan. Maar is wel een jongen die potentie heeft. Ik vind dat Peersman het best goed doet. En verder zijn het de jongens die we gehaald hebben, die nog niet het niveau halen wat ze bij andere clubs wel deden. Ja. Dus ja. Wat vind jij, Art? Want het algemeen directeur, ben je dan de baas van Henry? Nou ja, we zijn gezamenlijke directie hier. Dus, maar het aankoopbeleid wordt wel geëvalueerd natuurlijk. Ja, maar ik wil dan toch even toelichten hoe dat aankoopbeleid gaat. Ten eerste het woord koop kan je eruit halen, want Cambuur koopt niet op een enkele keer na. Cambuur heeft altijd te maken met transfervrije spelers. Want we hebben in principe geen geld om aan te kopen. Dus je moet altijd al in een vijver vissen van jongens die transfervrij zijn. Dan heb je te maken met een technische staf, een hoofdtrainer, een assistenttrainer en eventueel jongens daaromheen. Je hebt te maken met de scouting en uiteindelijk met de directie. En gezamenlijk wordt daar gekeken, wat heeft het elftal nodig? Wat is er beschikbaar? Wat is ons budget? En daar wordt Henry, en als Henry met vakantie is, bij wijze van spreken ik, maar dan word je op pad gestuurd om dat technisch af te handelen. Dus ook Henk de Jong is net zo goed verantwoordelijk voor het aantrekken van bepaalde spelers? Ja, tuurlijk. Dat doe je toch in gezamenlijkheid. Het is niet dat Henry zegt, nou Henk, ik heb vandaag deze en deze speler aangetrokken. Die wordt bekeken door de trainers. Je hebt prachtige programma's tegenwoordig in Wisecout, waarin je alles van de speler kan bekijken. Alle acties, alles, balverliesmomenten, alle spelvoortzettingen, alle corners, alle vrije trap. Die wordt helemaal doorgeakkerd en bekeken door een team van mensen. Scouting, trainers, soms ook experts van buiten of trainers die met hem gewerkt hebben. En dan wordt er een besluit genomen, gaan we voor hem ja of nee? En dan is de vraag, komen we er ook uit met zo'n jongen? Nou, dat lukt ook niet altijd. Maar conclusie aan het eind van het verhaal is wel van dat de meeste spelers die jullie hebben gehaald, die voldoen eigenlijk niet. Nou, die brengen nog niet wat ze bij de andere club brachten. Wij zijn bij zeker in het begin van het seizoen, ik denk bij 3 uitwedstrijden geweest, waarin onze collega's van die club tegen ons aangaven van, joh, jullie zijn ons 1 dag voor geweest met Sjoerd Overgoor. Jullie waren sneller dan wij, want wij konden nog even niet, maar we hadden 100% willen halen. En met Sjoerd lukt het nog niet zoals we dat voor ogen hadden. Nee, dat grote Ja. Geert, de grote vraag, want Henk is nou fot. En de grote vraag is natuurlijk, wat is het perspectief eigenlijk van Cambuur nou Henk er net meer is? Nou, ik weet niet of dat nou direct aan Henk zien opstappen worden moet. Want ja, de resultaat nog nou weer net geweldig. Ik vind,
als je er globaal zien, ons typisch een seizoen van alles gaat mis. Dan is een verschrikkelijk soort mis, alles zit in. Dus dan heb ik iets van, ik vrees met grote vrezen. Zullen we even zien wat Henk zelf zei? Dat kan misschien wat in de groep gebeuren. Utrecht speelt vreed al een heel apart systeem, dus ik kan misschien al een ander systeemspeling in. Dat best wordt dat gedwongen. Nou, dat ben correct momenten dat het kan. Ik vind dat er nieuwe jongens bij kan binnen, die wat nieuwe land brengen. Ik vind dat Erik Bakker een weekje of 12 weer omkomt. Calvin McIntosh komt weer om, Martijn Bartel komt weer om. Dus er zijn aan hulp de mogelijkheden om nog wat te doen in de laatste 12 wedstrijden. Nou, doe maar boven de Graafschap bloeien en dan kan je gewoon via de na-competitie in de Eredivisie bloeien. En Cambuur maar in de Eredivisie, daar gaat alles om. Ja, zo kennen we eigenlijk Henk de Jong. Optimisme straalt er nog altijd van. Hij had er nog altijd vertrouwen in. Hij stoot er nog vertrouwen in? Ja, ik ben een sportman genoeg om te zeggen van zolang dat je... Ik ben van het Frits Korbach tijdperk. Die zei vroeger al, pas dat je 3 punten uit 1 wedstrijd moet halen, ben je gedegradeerd. Nou, en dat is dan al met 3 punten niet zo worden redenatie, maar dat snapt hem. Hè? Dus dat heb ik ook wel. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, de mat wel meer, hoe zeg ik het zeggen, meer, dat beneemt ze het, meer spirit inkomen. Meer, ik heb het idee dat de Graafschap wat meer in de flow zit naar we gaan het redden, dan dat Cambuur dat zit op het hele. Dat zit wel in de hoek waar de klappen vallen. Dat heb ik dus ook, dat gevoel. Nou, op basis van een wedstrijd bijvoorbeeld, die eerste helft bij AZ en die eerste helft bij Groningen, kan ik dat heel goed voorstellen. Ja. Alleen, ik denk dat wij ook wedstrijden hebben gespeeld, ook na de winterstop. Voor de winterstop een aantal goede partijen en na de winterstop hebben we dat eigenlijk doorgetrokken. Alleen, daar werden de overwinningen niet uitgehaald. Hè. Tegen Vitesse wordt het uiteindelijk in de laatste minuut 2-0, terwijl je een penalty moet hebben. Daar kun je een puntje tegen halen. Waarbij je eigenlijk met een goed gevoel die wedstrijd speelt. En ADO spelen we eigenlijk de eerste helft helemaal van de mat af, waar we dikker voor moeten komen. Dus toen was het gevoel echt nog wel goed en werd er echt ook wel met spirit gespeeld. Maar er zijn een paar wedstrijden waar het minder is. Stel ons gerust, stel Leeuwarden gerust, komt het goed? Het komt goed. Ik weet niet of jouw... Ja, je had een beker, je kan het niet zien, maar mijn glas is vol. Jouw glas is vol, niet half leeg. Nee, zeker niet. Oké. Trouwens, orenvraag, want Henk de Jong heeft natuurlijk vrij lang A-trainer West bij Cambuur. Maar weet je wie de langzittende trainer is van Cambuur in de historie? Ik denk Gert Kruis. Had je stiekem gezien zo net? Nee. Dat is wel goed. Ken je klassiekers? 3-2 zonder. Op dit trainingscomplex riet FC Utrecht hem ta op de wedstrijd in Cambuur. Onder de belangstellenden, onder kant van het veld, is ook Gert Kruis. Goeie, laat hem groeien. Kruis is Joertedij voetbalanalist bij Fox en bij RTV Utrecht. Maar hij wie ook 4 seizoen lang trainer van Cambuur. Die ploeg speelde zo goed dat ze die Kruis nooit hebben verstaan. Dat moet wel aan. Dit knippen we eruit. Gert Kruis, wie van 1998 onder mij 2002 trainer bij Cambuur. We willen uitnodigen voor een bakje koffie bij de langzittende trainer in de skietnis van de Ljouwertes. Maar wie gaat het doen, Arjan? Wat denk je? Dat is de vraag dat het om gaat. Hokker trainer shot nog mogelijkheden om Cambuur van de Eredivisie te behouden. Kruis maakte in 1998 bij Cambuur zijn debuut in de Eredivisie. In zijn eerste seizoen hoort hij Cambuur op het hoogste niveau. Maar in het tweede seizoen degradeert hij alsnog. Kruis shot parallel met de situatie van Doel en die van Nou. Het eerste jaar hadden we een heel goed team, een goed fundament. Met bijvoorbeeld in de spits Marinus Dijkhuizen. Nou, hij werd toen voor veel geld weggehaald door FC Utrecht. Maar ook spelers als Roy Hendricks, toch wel een jongen die belangrijk was voor de groep, die ging weg. Van Rijswijk ging weg in die tijd. Dus dat waren toch wel 3 belangrijke spelers. Nou, bij Cambuur zijn natuurlijk ook heel veel goede spelers weggegaan. En dat heeft Cambuur eigenlijk niet adequaat kunnen opvullen, die positie, denk ik. Ja, de club is gewoon afgeroomd. Nou ja, ik denk dat Henk daar de meeste last van heeft gehad. Dat het mentaal ook ongelooflijk klap geweest is als je topscorer weggaat. Dus je kan het je eigenlijk ook wel, misschien wel een beetje voorstellen dat hij de handdoek heeft geworpen, Henk de Jong. Ik kan me daar wel wat bij voorstellen. Gaat Cambuur het redden, denk jij? Nou, weet je, dat is al heel vaak aan mij gevraagd. Want ik analyseer wedstrijden van en Cambuur en de Graafschap. Het is wel zo dat op dit moment de Graafschap in een positieve flow zit. Die waren al afgeschreven. Die blijken mentaal heel sterk te zijn. En die hebben een kwaliteitsinjectie gekregen. Want er komt een nieuwe spits bij. Dat is een goede spits. Bij Cambuur is het omgekeerde het geval. Die zijn in een negatieve flow terechtgekomen. En de trainer is nu ook weg. En de trainer is natuurlijk bij Cambuur een ongelooflijk belangrijke man geweest. Sander van der Heijden is weggegaan, toch een clubicoon. Dat alles maakt het dat het voor Cambuur op het ogenblik niet makkelijk is. En voor de mensen die het beleid voeren, wordt het wel echt heel belangrijk dat ze een sterke man daar terug neerzetten.
Ja, en dus moet er een opvolger komen, een nieuwe trainer. Nou, wat voor trainer zijn jullie nou op zoek? Een trainer die het voetbalvermogen pretendeert. En die Cambuur goed laat voetballen. Met 3 spitsen. Met 3 spitsen, met 2 spitsen, met 4 spitsen. Dat is aan de trainer. Maar is dat dan een ervaren trainer of een hele talentvolle trainer? Nou, dat hoeft niet speciaal ervaren of talentvol te zijn. Het moet een trainer zijn die spelers ontwikkelt, beter maakt en herkenbaar voetbal laat spelen. Maar is het dan ook een trainer die ervoor moet zorgen dat Cambuur behouden blijft op het hoogste niveau? Of houden jullie ook al rekening met het zwartste scenario? Nou, je zit op een positie waar je daarmee rekening moet houden. Maar wij gaan natuurlijk alles aan doen om op het hoogste niveau te blijven. Ja. Wat is het idee eigenlijk, Art of Henry? Een trainer aantrekken voor nog 3 maanden en dan een nieuwe trainer halen voor de wat langere termijn? Of moet dat 1 persoon worden? Of moet deze trainers die er nu staan het afmaken? Wat is jullie idee? Nou, feitelijk stel je die vraag natuurlijk in een discussie waarin wij ook zitten. Dinsdagmorgen heeft Henk zijn vertrek aangekondigd. Ja. Dan heb je een hele onrustige dag met media en alles wat er niets meer zei. Eind van die dag hebben we ook gezegd, wij gaan ons nu focussen op FC Utrecht. Want dat is gewoon een wedstrijd waar 3 punten te verdelen zijn. En die hebben we heel hard nodig. En dan hebben we daarna ook tijd om dat verder te ontwikkelen van wat willen we nou precies. Wil je verder met de jongens die er nu zitten, Sipke en Arne? Wil je iemand aanstellen die nieuw voor de groep komt? Nou, die afwegingen die gaan we vanavond met elkaar maken. En dan gaan we een keuze maken. Ik kan me voorstellen dat, hoe hectisch het ook is op zo'n dinsdag, dat jullie woensdagmorgen toch wel eens, dat die gedachten toch ja, natuurlijk wel. Ik zitten. bedoel, alleen je hebt ook een wedstrijd te organiseren. En natuurlijk heb je daar gedachten voor. Je bent eigenlijk van 's ochtends vroeg tot 's avonds heel laat met elkaar aan het werk en in contact. Ja. Alleen wel gezegd van ja, we willen wel focussen. Zeker met de huidige staf en met de spelers op vrijdag. Want anders ga je nog meer onrust creëren. Eerst die wedstrijd spelen, 3 punten proberen. Dat is ook wat jullie hebben aangegeven aan de staf. Hè? Exact. Eerst die wedstrijd Exact. en dan... Ja, maar ook voor onszelf, want anders ga je toch onrust creëren en zeggen, joh, vanaf dat moment gaan wij verder. En dat we daar dan gedachten over hebben, dat is logisch, want je brein gaat de hele dag door. Ja, feit is wel dat het een zware erfenis is voor Sipke Hulshoff en Arne Slot en Jan Bruin. We waren juist bij de laatste training. Ik heb even zien wat Hulshoff er zelf zei. Nou, weer eens besloten, hè? Oh. En dat wist hij hem niet? Nou ja, het staat weer verkeerd aangegeven, hè? Oh. Zoals behoorlijk hier. Het was niet gesloten training. Ik denk half 11. Ja, je bent erin. Men je wie alles nog normaal steeds maar. Hè. Hebben we heel veel dingen besprutsen. Mij Henk er nog bij en de totale groep richting vrijdag. En dan kregen we niet op 10 meer aan het bericht van de hoofdtrainer zelf dat Henk dat er mee stoppen. Dus dat wie wel een verrassing. Nou, ik hier het net verwachten. In eerste instantie wie in de hele technische staf wel zoiets van, wat gebeurt hier? Maar 10 meer had er een mededeling in toen er naar huis ging. Toen er 10 een beetje waarom komt voor het persmoment. Bewust nog net bellen. Omdat ik denk wel even dat er de rust even nodig had. Maar het contact zal zeker een deze dagen weer komen. Ja, dus dan mag het wel even in die mindset, in de knop blijft heel snel om. Toen merk ik wel dat de druk gelijk een stukje groter is. Maar dat merk ik in die rust. Hè. Toen ben je er nou eigenlijk dag en nacht. Dat ben ik normaal ook wel bezig, maar meer in een ondersteunende rol. En nu ben je verantwoordelijk. Ja, dus daar ben je vol dag en nacht mee bezig. Ja, dat zei Sipke Hulshoff bij de laatste training. Is het denkbaar dat Sipke Hulshoff het seizoen afmaakt als hoofdtrainer? Ja, dan gaat dat uiteraard samen met Arne Slot. Hè. We praten met hun als bijna gelijkwaardig. Ja, dat is een mogelijkheid. Ja, of is het ook zo een afspraak van we gaan eerst met Sipke en Arne praten. En als we er niet uitkomen, daarna kijken we verder. Nou ja, je hebt net met Art heeft het denk ik duidelijk aangegeven. We gaan dat volgende week inzetten. Hoe we dat proces gaan laten lopen. Ja. Nou heb ik uit betrouwbare bron, Art, en nou komt hij, begrepen dat jullie contact hebben gezocht met Marcel Keizer van FC Emmen. Kan je dat bevestigen? Dat kan ik niet bevestigen, nee. Dat kan je niet bevestigen. Nee. Emmen is al op zoek naar een opvolger. Ja, jij zegt het. Zie, volgens mij heb ik net toegelicht hoe ons proces eruit ziet. Hoe wij die stappen gaan doen, waarin we naar vanavond werken. Maar Marcel Keizer staat toch bij jullie ook op een lijstje? Marcel... Een oude bekende. Heeft jouw voorganger op jouw functie. Hij heeft aangegeven dat hij graag weer terug wil als coach. Hij wil graag weer op het veld staan. Nee, maar ik snap waar jij naartoe wil. Maar ik heb net uitgelegd hoe onze procedure is. En of je dan
Marcel Keizer noemt, of Fouke Boy of Fred Grimmel, die namen komen eigenlijk allemaal voorbij. Ja, daar gaan wij natuurlijk niet op reageren. Ten eerste, Geert vroeg net, want ik heb eigenlijk geen antwoord gegeven op de vraag. Kies je voor korte termijn of lange termijn? Ja. Onze voorkeur heeft het wel om wat langer met iemand te gaan werken. Maar dan moet je wel al de keuze maken van, nou, gaat er iemand nieuw voor de groep komen? Of we gaan niet het seizoen, of we maken het seizoen af, laat ik het zo zeggen, met deze beide heren. Of er komt iemand voor de langere termijn. Dat zijn eigenlijk de twee smaken die er zijn. Is er niet een smaakaart dat je zegt, afmaken met iemand een soort troubleshooter, zal ik maar zeggen. Nee. En dan met een nieuwe weer voor de lange termijn? Dat niet. Nee. Dat valt af. Nee, dat valt af. Okay. Deze smaak hebben wij over. En hebben we gezegd, daar gaan we vanaf morgen met elkaar over in gesprek hoe we dat gaan invullen. En als dat iemand wordt die nieuw voor de groep komt, ja, dan kan dat een naam worden. Misschien wel één die er genoemd is, misschien ook wel niet. Want uiteindelijk zullen wij ook met iemand tot een akkoord moeten komen. Dat zijn wij op dit moment niet. Geert, vies toch Marcel Keizer een logische keus? Nou ja, hij is al binnenwest. En toen hield hij toch wel aan dat hij had goede spelers hadden. Dat mag wij constateren. Dat pakte wel heel goed uit. Hij was toch verantwoordelijk voor Roesnak, hè? Oh nee, Bidici was het zeker. En Roesnak, Nee, maar Roesnak is ook in hè? Ja, gekomen. oké. Nou ja. Ja, ik denk het wel. Maar ja. Is dat oren namen dan? Nee, ik vind dat altijd dat wat ingewikkeld. Ja, dan namen ik wie vroeger altijd wel een onderleren heel erg gecharmeerd van Ad Langeler. Jou bekend, hè? En wordt nou neemt bij Jervingen? Ja, nou, vond ik echt een fijne trainer, zal ik maar zeggen. Iemand met beleid, visie en overzicht en geen gekke dingen. Sputs mij heel erg om. Ja, maar goed, jullie weten het nog niet, maar het wordt Marcel Keizer. Bedankt voor de informatie. Toch? Dan weten jullie dat vast. Hartstikke mooi. De voorsprong op de Graafschap bedraagt nu nog maar 1 punt. De Graafschap heeft na de winter 7 punten al gehaald. Kan nu nog niks. Maak je je zorgen? Want het is een beetje van, na competitie, dat lijkt eigenlijk het hoogst haalbare. Nou, gezien de punten die nog te halen zijn en de achterstand die we hebben op de veilige plek, zeg maar, is alles nog mogelijk. Natuurlijk. Dus, maar laten we vooral realistisch we moeten blijven. gewoon, we moeten wel punten halen, dat is duidelijk. De 13 punten in een half seizoen is niet veel. Maar wat is het grote verschil als jij Cambuur ziet voetballen en je ziet ook de Graafschap wel eens voetballen in elkaar? Ja, Cambuur speelt een ander spel dan de Graafschap. De Graafschap speelt met opportunisme, laat ook heel veel open aan de achterkant. Moet Cambuur dat ook niet gaan doen? Daar moet je ook de spelers voor hebben. Heeft Cambuur daar En de wij spelers hebben voor? op dit moment niet de spelers om heel opportunistisch te gaan spelen. Nee. En dus moet je dat niet En er doen? is bewust gekozen ook om met spelers aan de gang te gaan die passen bij de speelstijl van Cambuur. Wat inhoudt, verzorgd voetbal, wel energiek, maar wel en ook naar voren gericht. Dus ja, dat willen we wel graag in stand houden. Ja. Maar Wij kunnen niet ineens een heel ander spelletje gaan spelen. Wij noemden het net ook al een beetje, Henry, en Gert Kruijs zegt dat ook. De flow waarin de Graafschap zit, lijkt wat positiever te zijn dan waarin Cambuur zit. En dat maakt het extra ingewikkeld volgens mij toch? Nou ja, de flow is dat zij punten hebben gehaald naar de winterstop. En wij vlak voor de winterstop. Ja. En wij hadden graag die winterstop even uitgesteld. Omdat wij toen in die flow zaten. En wij moeten dat terug gaan vinden. Dat ben ik wel met je eens. Ja. En dat is alleen mogelijk door het winnen van punten en het winnen van wedstrijden. En dan gaat dat vanzelf komen. Daar ben ik van overtuigd. Ja, want eigenlijk zit de Graafschap in de flow en Cambuur voetbal met een zak aardappel op zijn rug. Dat komt het eigenlijk een beetje op neer. Jongens, we moeten er even uit, want we krijgen de quiz. Daar zijn we weer met Arjen Sportquiz. En de vraag van deze week wordt stelt toch doelman Erwin Mulder. Ik ben de opvolger van Christopher Noordveld. Bij welke club speelt hij momenteel? Is dat A, Swansea City? Is het B, Scunthorpe United? Of is het C, Stoke City? Mail je antwoord van Waantje naar bient@omroepfriesland.nl en win 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen NEC. Ja, het wordt heel moeilijker. Er is maar nog te zeggen dat de winnaar van Vlienwieken, dat is de 12-jarige Timo Alves. Geen familie, uit Ljouwert. En hij stuurde u het goede antwoord van Vlienwieken en dat wie A, Manchester City. En Timo, die wint de originele Cambuur Moetsen. Dan dit weekend, want dit weekend doggen wij op de radio ook weer wie het waardig verslag van de wedstrijden van het betellen. Voetbalclubs, Cambuur spelen Joen al om 8 uur in het eigen stadion in FC Utrecht. En Geert verzorgt het commentaar bij die wedstrijd. En morgen zit ik zelfs in het Gelderdoom om verslag te doen van Vitesse in Heerenveen. En die wedstrijd zet om kwartier van joggenen uit Oin. Ons A4, Bien Sport op televisie, maar op internet, je weet dat, gaan we nog even wat langer terug. Zocht ervoor op omroepfriesland.nl/Bient. En dan praten we onder oren weer verder of Cambuur het opredden zal op het hoogste niveau. Ontaast en nog zo vast een goed weekend. Dag. Our Planet.
may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in rainy Africa, the talented king of Congo exercises his football skills. And let's be honest, he is getting better. Oh, domme! The king devised the bad weather and comes with the following prediction. Geen 4 voor blanke mensen. Vitesse Heerenveen. Dak te dicht, Heerenveen kan winnen. Dak open, het wordt lastig. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.